Speciaal voor Koningsdij hebben de brouwers van Stadsbrouwerij Bonifatius 3 bierkes brouwd. Een zaakkundige jury moest uit deze treien eentje kiezen als het nieuwe Koningsbier. En die taak is tegen serieus naam. Hoe smaakt het? Ja, dit is een heel bijzonder bierke. Het is een beetje zwierter, maar hij is heel erg lekker. Hij is iets lichter, dus je kan je er gedurende de hele Koningsdag en de periode ervoor en daarna wel de nodige van nemen. Maar het is een bijzondere smaak. Dus is dit lichtelijk favoriet of is een van de andere twee beter? Ja, dat is dan wel heel moeilijk om dan nou te zeggen. Dus dan moet ik toch nog een keer die oren proberen. Ik vind het nog wel een moeilijke keuze. Ik heb nu weer het tweede bierke. Die is wat toegankelijker, vind ik. Die is een beetje vlakker. Dus hier denk ik wel dat we hier het meeste van drinken kennen. Dat is mijn idee. Maar ik wil nog even proeven. De burgemeester, ja, hij jou een vakken? Ik twijfel je. Dit is waar bij mijn favorieten. Dit is het een nieuwere, wat zwiertige smaak. En dat is natuurlijk een trippel. Die is ik wat zwidder, denk ik, qua alcoholgehalte. Dus daar zit ik een beetje. Maar die vind ik, die eerste, dat Wichterbier, springt er wat mij betreft wel een beetje uit. Omdat het echt aparte smaak is en ik lekker. Nee, goed brood te hebben is dit Wichterbier unaniem kiezen als het Koningsbier. Heerlijk. En daar hebben we alle drie verkozen. Wat joeg de troslag? Ja, ik vind hem krijg wat aparter. Hij is wat zwierter. Een goede naaidronk, zeg maar. Dus deze vinden we echt heel erg lekker. Het wie de brouwers om het even, welke worden zo, maar ze begrijpen de kar. Wichters binnen namelijk een streekproduct en zo had het bier ek binding met de regio. Wichters die groeien op boerenheen. Het is een lekker zwierd vruchtje. Laat zich heel goed verwerken in bier. En het is eigenlijk geen wonder dat ze eruit pakt hebben. Het is echt een heel noffelijk tagonkelijk pilsje. 4,5%, dus mooi licht, vooral tagonkelijk. Dus wij zijn er wel wees mee. Bij de oren bieren hier net hartstikke goed geweest. We staan achter ons bieren, dus geen probleem. Er bestaat geen twijfel dat dit bierke koning Willem-Alexander naar de brouwerij loeken zal. Wij gaan er helemaal vanuit dat hij ons door net voorbij rent. Wij weten het ook wel zeker dat hij hier komt. We laten die een beetje lekker roeken naar bier en dan doen we het op een keer. Nou, we weten uit ervaring wel, hij is liefhebber, dus hij komt.